Gerwin, we staan hier op dit moment in Hartje Vught. In Vught heb jij een actie gepland, althans het begin van een actie eigenlijk, aanstaande zaterdagavond. Ja, dat klopt. Aanstaande zaterdagavond houden wij een benefietavond bij JCV, de tafeltennisvereniging. Maar dat doen we voor de stichting die ik een paar jaar geleden ben gestart, samen met nog een aantal anderen. En aanstaande zaterdag hebben wij een benefietavond met twee livebands die voor ons komen optreden. En als ik die namen zie, dan denk ik dat wordt dak eraf. Dat hoop ik van harte in ieder geval, dat het dak eraf gaat. En ook niet in de laatste plaats omdat het weer ertoe staat. Maar ik ben te vroeg geboren en 2 maanden te vroeg. Daardoor uiteindelijk een zuurstofgebrek gekregen, waardoor ik spastisch ben geraakt. En daardoor loop ik moeilijk, is mijn motoriek wat anders, dat soort dingen. En toen kwam er, we staan een heel stuk nu over, toen kwam er op een gegeven moment het idee voor jou om een actie te gaan ondernemen voor Afrika. Ja, dat klopt. Het idee ontstond eerst om met de motor van Vught naar Kaapstad te gaan rijden. Omdat ik sinds een aantal jaren motor rijd. Aangepaste motor, alle bedieningen op het stuur. Maar ik rijd motor, dat is een droom die ik als kleine jongen al had toen ik op het Peperijn stond. Vroeger de crossbaan bij de IJzermannen in de buurt. En die droom kwam uit en niet veel later is deze droom ontstaan. En daaraan gekoppeld wilde ik gelijk zoiets van, ja, dan wil ik het ook met een goed doel doen. En voor een goed doel. En dat is het Liliana Fonds geworden. Voor dat Liliana Fonds ga je een tocht organiseren. Je gaat naar Kaapstad. Nou, dat is niet gering. Dat is tussen de 24.000 en 25.000 kilometer ongeveer. Van Vught naar Kaapstad. Wat is je doelstelling? Veel geld, zoveel mogelijk geld neem ik aan. Zoveel mogelijk geld voor het Liliana Fonds. Zodat zij nog meer kinderen in Afrika kunnen helpen. Naar school te gaan, überhaupt te kunnen lopen, onderdeel uit te maken van de maatschappij waarin ze leven. Dat is wat we hopen. Wat is jouw motivatie bij dit doel? Heeft dat te maken met het feit dat je zelf fysieke beperking hebt en dus moeilijk loopt? Ja, zeer zeker. Ik wil sowieso hiermee ook een uitdaging voor mezelf. Hè. Wat gaat het mij brengen en de mensen die we ontmoeten? We gaan ook projecten bezoeken van het Liliana Fonds. Maar ook om te laten zien dat ondanks dat je een beperking hebt, kun je nog steeds dromen waarmaken en überhaupt functioneren in de maatschappij. En ook in Nederland is dat nog wel eens een ander beeld, maar zeker in Afrika. Ja, het is lastig voorbereiden in de zin van, ik weet niet en je kan ook niet weten wat het gaat doen, maar je kan wel kilometers maken. Op de motor, zodat je in ieder geval zitvlees hebt. Nou, dat doe ik dan ook. Ik heb een auto verkocht, ook omdat ik financieel daar de behoefte aan had uiteraard. Maar ook ben ik nu aan het fietsen. Naar mijn werk iedere dag en overal heen. En zwemmen. En we hebben een off-road training gedaan en die gaan we nog eentje doen. Dat is het in hoofdlijnen wel. Het moet zoveel mogelijk worden. We hebben gezegd, want wij hebben een eigen stichting opgericht, stichting UESO.nl. En wij hebben 3 doelen. Wij willen inspireren en emanciperen. Dus mensen met een beperking of chronische ziekte inspireren om dromen te realiseren. En ook te laten zien dat je kan meetellen in de maatschappij. En dus dat zijn 2 doelen. En de derde is het Liliana Fonds. En daar gaan we tenminste 50% van alles wat wij binnenhalen, maar we hopen meer, gaat rechtstreeks naar het Liliana Fonds. En de overige gaat naar de andere 2 doelen. Het is overigens wel zo dat de tocht die wij doen zelf financieren. En dat betekent dat er blijft niks aan de motor hangen, oftewel aan de strijkstok. Er blijft totaal niks aan de strijkstok hangen. Het is niet zo dat mensen mijn of mijn collega's tocht betalen. Zo willen we het doen. Het is een team wat straks naar Kaapstad vertrekt op 30 augustus. En dat vertrek dat krijgt nog een feestelijk tintje met onder andere, heb ik begrepen, burgemeester Roderick van der Mortel enzovoort enzovoort.
Nou, dat is in ieder geval een wens. Bij deze een oproep aan hem. Kijk hem recht in de ogen hier via de camera. Hij kan niet anders meer. Roderick, ik zie je zaterdag 30 augustus. En dan maken we er een knal van. Want we gaan natuurlijk met grote toeters en bellen willen wij vertrekken. De tussenliggende tijd voor je vertrekt eind augustus wil je natuurlijk ga je een aantal acties ontketenen die geld moeten genereren. Eén daarvan is dus aanstaande zaterdag in Schoonveld. Klopt, ja. Om 8 uur begint het en iedereen is van harte uitgenodigd. Nou mensen, ik zou zeggen, kijk eens op onze website en als je ons doel steunt en je wil iets bijdragen aan kinderen in Afrika, doneer dan vooral op ons rekeningnummer. Ik wens je een hele goede tocht en een hele succesvolle actie. Uwezo.nl. Ja, dankjewel Harry.